We weer op het heidenskip. Maar waarom ijs? Nou, Harry, ze door je rovier hebt, maar dat kan ze hartstikke goed. Het heidenskip. Het mekka van de vierliepsport. 18, 19, 20. Hé Berend, wat best het wat? Ik wil het niet, het record. 22 meter en 21 centimeter. Dat is het record wat ze ooit sprongen. En dan Jaco de Groot. Klimt de voet in en dit keer willen ze een hele grote afstand worden. Sterker nog, dit keer willen ze een Nederlandse record wijzen. En ja, 22 meter en 21 centimeter. Berend, jongen, in het verliezen hebben we echt kampioenen gehoord als Evert Wilstra, Bart Helmond, Gerard Vlieger en Rimmer Rapma. Ja, maar Arjen, dat duurt al een keer vroeger. We zijn nu op zoek naar de toppers van de toekomst. Zo, dat is wel een topper. Vertel eens, waar bist je? Ik ben Nina, ik ben 12 jaar oud en ik vierlip in Burgum. En wat is het moeilijkste om vierlippen? Ik denk de combinatie om alles aan elkaar te krijgen. Maar hoe goed bist je nou eigenlijk? Wat heeft al je al eens een keer gewonnen? Ik heb het NK gewonnen, het FK en het NFM. Het NFM? Ja. Waar zit het voor, Berend? Geen idee. De Nationale Vierlip-manifestatie. En is dat een grote wedstrijd? Ja, daar mogen ook Hollanders aan meedoen. En dan kamperen ze hier. Want het is altijd de Friesens en de Hollanders. Ja, eigenlijk wel. En waar ben je dan beter? De Friesen of de Hollanders? Ik denk toch de Friesen. Toch wel, hè? Ja. Oh jongens, zijn we weer mooi te pakken. Hé Arjen, ook is die motto zo even nu draaien. Ik ben bezig. Nou, Berend, succes. Nou, probeer jij het. Oh ja. Ja, zak je bij het dek. Ik denk dat deze in mijn kom. En wat is nou die persoonlijk record? Op die kleine schans is dat 10 meter 1 en op de grote 11 meter 78. Nou Arjen, dat is heel wat. Zo, dat spring ik net. Nee, ik net. Nee. Als je dan Fries kampioen willen wordt, bij de Famkes, hoeveel meter moet er dan nog bij? Ik denk dat het dan wel 15 meter, 16 meter moet worden. En is er echt nog iets wat je heel graag leren wordt? Ja, een goede uitsprong. En hoe gaat het dan? Wat is een goede uitsprong? Dat je er goed uitkomt, dus dat je er heel ver het zand tegen gaat. Maar was dan een hele grote spierband voor hem? Nou, niet per se. Het gaat vooral om de techniek. En wat is die grote voorbeeld? Rutger Piersma. Nou, die hebben wij volgens mij mooi nog. Volgens mij zit hij in de achterbak. Volgens mij ook. Rutger Piersma! Rutger Piersma is 24 jaar en werkt in Kouden. En hij had een heel soort hobby's. Windsurfen, darten, rijden op oude brommers en hij zielt mooi in de IFKS bij het scootjesiel. Maar Rutger kan vooral heel goed vierlippen. Zijn persoonlijk record is maar liefst 21 meter en 8 centimeter. In totaal binnen maar 8 jeppers over de hele wereld die het over de 21 meter springen. In 2020 kwam zijn grote dream uit en werd Rutger voor de allereerste keer Fries kampioen. En hij had de smaak te pakken, want verliezen hier werd hij voor de tweede keer Fries kampioen. En dus is Rutger de nieuwe koning van het vierlippen. Rutger, hoe oud wie je toen je begon met vierlippen? Nou, ik denk dat ik een ieders jongen weer dat ik het in de gaten kreeg wat vierlippen weer. Ik meede toch wat wedstrijden te zien op de omroep. Toen ben ik hier eens heen gegaan en vroeg van ja, hoe gaat het in zijn werk en hoe begin ik? Toen heb ik eerst een pijl in de tuin gekregen om te klimmen. Dus ik denk hier is het 10 en 11 dat ik echt maar de eerste les hier begon. En gelijk verkocht. Ja, gelijk verkocht en nooit weer ophouden. En wat wie dient erin was liedjonkje toen de stoop begon dus met vierlippen. Nou, ik denk als liedjonkje zie ik een heel soort wedstrijden op de omroep. En dan zie ik zo'n man als Hannes Kerion en een Isbrand Galema, Arne Galema. Zie ik daar heel veel leppen. En ik op een FK en een NK. Ik denk, als ik ooit zo groot ben als hun, dan word ik dat ik. En dan word ik een NK winnen en een FK winnen. Nou, een van die dingen die is aardig slagen. En wat moet ik doen om net zo goed te worden als jou? Trainen, trainen, trainen
en ik had niemand zin had om te trainen, dan moest ik voor gaan. En als ziek bent? Dan kan ik trainen. Zal ik die pakken? Jullie nemen voor dan. Nou ja, alleen maar Sherlock kees. Zo. Ja. En dan val ik soms nog wel een beetje naar achter. Ja, dat is zonde natuurlijk als het ook je maar niet invoert luist. Ja. Maar de oor die laat jeren, ja, dan verlenst het alweer een hele meter. Ja. Dus ja, probeer maar goed die voeten omheen. Ja, goed zo. Oh, dat is al een stuk beter. Ja. Goed zo. Ja, mooi. In 2020 wist al een keer Fries kampioen worden, maar het oude seizoen, dat wie natuurlijk formidabel. Oppermachtig, geweldig. Rutger Piersma. De nieuwe Friese kampioen. Kan hij er nou scherpe bal weer op doen, Rutger Piersma? Dit is wel de man van de dijen. Dat betreft al, ja, alle verwachtingen, denk ik. En ja, dat wie ik wel duidelijk dat die daar voor mij weer. En ja, dat wie een geweldige dag. Die zal ik nooit weer vergeten. De zilveren pols, met een persoonlijk record van 21 meter en 8 centimeter, is voor Rutger Piersma. Ja, wat Nina, die wil heel graag, krijgt als die, het FK winnen. Maar hast nou misschien dan een gouden tip van Nina? Een tip die Fjellingen niet in weet. Nou, ik denk dat het bij de dames wel zit in de uitsprong te oefenen. En om een hele goede uitsprong te krijgen, moest natuurlijk sterk worden in de hand. Dus een soort Brinta eten. Ja. Is dat lekker, Brinta? Ja. Ja? Nou, Dat komt goed uit. bingo! Zo, hij tilt er mooi in één keer erop. Ja, Doku is het net. Hij is misschien ietsje beetje sterker. Ja, ietsje. Kun je me gaan helpen? We hebben polshouden nodig. En dan was deze China-pols aanhalen. Zo. Nog een beetje naar rechts. Gaat het goed? Ja, Dan moet hij nog een beetje naar rechts. Laat hem maar trollen. Hey vriend. Ja, goed. Ah, mooi. Zeg, dit voor een nieuw record. Nou, zet hem op, hè. Maar, hey vriend. Ja, ik kan er klein uitspringen. Oh. Netjes, hè? Nou, Berend, wat denk je? Hebben we hier te krijgen bij een topper van de takkomst? nou, ik denk het wel. Hartstikke idee, een topper van de takkomst. Oh, Pipo. Nee! Hij is dat een klunt, Berend, hè? Hoeft net te zijn. Wist ik al. Dat shot elke nieuw.